Met mannenmacht hebben ze eraan gewerkt. De buurtbewoners van de Maria Theresialaan van de Wiegert Vrieveld in Remun zijn er dan ook apen trots op. De afgelopen weken werden dit veldje omgetoverd tot een voetbalveld. En dus hebben de kinderen in de buurt nu eindelijk een groot veld waar ze lekker op kunnen spelen. Woensdag werd in het veldje officieel geopend. 1, 2 en 3. Erik, we staan op een mooie plek midden in jullie buurt. En dit wordt denk ik een plek voor de kinderen, hè? Ja, zeker. Dit was een week of 10 geleden nog een braakliggend stukje land. En we hebben dat in een week of 8 hebben we dat samen met vrijwilligers tot een voetbalterreintje omgetoverd. Dat is nog aardig wat werk geweest dan. Ja, we zijn eerst bij de Gotcha en de Herman Broerenschool 2 weken bezig geweest om allerlei materialen te verzamelen. Daar stonden al hekwerken. En we hebben die eigenlijk hergebruikt op deze plek. Dus het is ook nog een heel ecologisch verantwoord project geworden. Ja. En je hebt er dus ook vele handen voor nodig om het te realiseren, hè? Zeker, we hebben met liefst 20 vrijwilligers hier aan meegewerkt. Het is mooi dat het op zo'n manier kan natuurlijk. Ja. En er komen ook nog wel wat kosten bij kijken, hè? Met hekwerken, voetbalgoaltjes en zo. Hoe hebben jullie dat voor elkaar gekregen? Nou, daarin is de gemeente ons zeer welwillend geweest. Ze hebben inderdaad de goaltjes aangeschaft. Ze hebben nog wat extra materialen zoals de poort en nog wat ontbrekende zaken toegevoegd eigenlijk. En wij hebben de handjes geleverd. En op zo'n manier kun je eigenlijk samen heel veel bereiken. En het is daardoor ook wel een veilige plek geworden, hè? Want je hebt natuurlijk weinig plek op straat om daar te spelen. Ja, en hier zit je veilig achter het hek met de kindjes. Zeker, zeker. Ja. Vandaar ook de hekwerken, zodat de kinderen ook niet zomaar de straat op kunnen rennen. Dus ik denk dat het een hele dankbare plek gaat worden voor de jeugd. En dat is gezellig druk, het is mooi weer. Dus een leuke opening denk ik vandaag, toch? Zeker, zeker. Ik hoop dat het er de komende jaren zo uit mag blijven zien. Doen jullie vaker iets organiseren met de buurtvereniging? Proberen jullie wat probeer je te doen om het wat hechter te maken hier in de wijk? Ja, wij zijn een zeer actieve vereniging. Wij organiseren heel veel activiteiten voor jong en oud. En dat varieert van een fotomiddag tot een wandeling, tot Sint Maarten of iets met kerst. We hebben onlangs ook nog een heel mooi boek uitgebracht voor onze wijk. Dat gaat over 7000 jaar geschiedenis van het Vrijveld. Dat is een boekwerk van 160 pagina's dik. Dat hebben we ook samen met buurtbewoners samengesteld. Dus mensen werden eigenlijk gevraagd om foto's uit de oude doos aan te leveren. En aan de hand daarvan hebben we een kroniek kunnen maken. En ook dat verbindt. Het is gewoon heel leuk om mensen bij elkaar te brengen. Voor jou persoonlijk, waarom vind jij de buurtvereniging belangrijk? Waarom zet jij zich daarvoor in? Ik vind het gewoon heel belangrijk dat mensen elkaar in de buurt weten te vinden. Want daar begint gewoon het welzijn in de stad. En zo'n buurtvereniging draagt gewoon bij dat mensen elkaar leren kennen. Mensen niet geïsoleerd raken. En het brengt gewoon een stukje blijheid in de wijk. Kunnen we hier vandaag zien? Zeker, zeker, zeker.